In het kader van 75 jaar bevrijding van Maastricht en Limburg komen in deze extra lange aflevering van Goldverein mensen aan het woord die de Tweede Wereldoorlog hebben meegemaakt en hun ervaringen met ons willen delen. Hoe beleefden ze de bevrijding en het gevoel van vrijheid? Ik herinner me dat het een heldere, koele nacht was en dat we luchtalarm hadden gekregen voor overvliegende formaties bommenwerpers richting Duitsland. Eigenlijk heb ik altijd de laatste maanden als de meest gevaarlijke ervaren, omdat toen die V1's werden afgeschoten vanuit Duitsland. Toen het vermoeden dat de Amerikanen zich een beetje schuldig voelden, omdat zij de oorzaak waren van onze ellende. Ja. Maar mijn ouders hebben daar natuurlijk nooit blijk van gegeven dat ze dat... Die jongens konden daar ook niks aan doen. Hè? Jos Notermans is verbonden aan de stichting Menno van Coehoorn en is daarnaast betrokken bij de werkgroep Schuilen in Maastricht van het gelijknamige Schuilkeldermuseum. Jos neemt ons mee naar een aantal locaties waarin de oorlog werd geschuild voor bombardementen. Klim Dame is 87 jaar. Hij woonde met zijn ouders en zussen op het Volksplein nummer 7 in Maastricht. Bij luchtaanvallen schuilden ze bij de buren op nummer 8, want die konden vanuit hun kelder in de kazematten komen. Nou, we staan hier dus op het Volksplein, voor het huis nummer 7. En dat is mijn geboortehuis. En waar we ook in de oorlogsjaren en nog een aantal jaren nadien hebben gewoond. En in die woningen die hier staan, daar is het leuke eigenlijk, of het toeval wil, dat we daar in het begin van de oorlog bij mij naast een gat gegraven is, dat daar de koepel van een kazemat is gevonden. En toen is gedicht en binnen de huizen, dat zijn er 9, doorgebroken zijn in de kelders. Weliswaar een klein poortje waar je dus doorheen kon lopen. En dan dus in het middelste van die woningen, dat was nummer 8. De kelder was je dan al en dan kon je dus naar een steile trap naar beneden eigenlijk, naar de kazemat in. Ik had 3 zussen, dus we waren 4 plus de ouders, waren 6 personen. Ja. Maar wat ik me nog afvraag, hoe vaak zijn jullie in de oorlog nou hier beneden geweest? Oh, dat was toch wel, zeg maar, toch wel wekelijks. Hè? Wekelijks? Wekelijks. Ik wil niet zeggen elke dag. Nee. Maar er zijn wel, eigenlijk heb ik altijd de laatste maanden als de meest gevaarlijke ervaren, omdat toen die V1's werden afgeschoten vanuit Duitsland. Die gingen wel zogenaamd naar België, maar die kringen die waren heel moeilijk te besturen. En we komen terug en we komen in de Statensingel, er is een Duitse jager en een Amerikaanse bommenwerper die elkaar tegenkomen. En die begint me daar te vuren en die geeft dus over die Statensingel. En wij lagen daar tegen het trottoir aan, dat was alles wat er was. Ja. En dan ketsen die kogels, maar dat was allemaal iets van secondenwerk, hè. Maar het is wel iets wat je hele leven bijblijft. Ja. Mijn zussen die iets ouder waren en al voor het eindexamen zaten, die hebben hier hun lessen geleerd of hun proefwerk gemaakt. Die zaten hier te studeren? Die zaten hier te studeren? Ja. Als je hier naar beneden kwam, dan werd er niks meegenomen. Ik bedoel, je moet je niet voorstellen van koekjes, een sinaasappel, een stuk chocola. Dat was er allemaal niet. Ik bedoel, die had je boven niet, die had je hier ook niet. Dus er was die tijd maar doorkomen. Misschien dat er iemand wat melk meenam of wat ook, maar dan had je het ook gehad. Dat was, qua eten was hier na uren vaak niet al. Had je honger, dan was het maar wachten dat het veilig was en dan kun je wel weer naar boven toe. En ook daar was niet altijd eten. Zij het, niet overdrijven, het heeft niks te maken met een hongerwinter of wat ook, zoals ze het in Holland hebben meegemaakt. Maar overvloedig was het niet. Die Amerikanen, hè, die hier met jullie naar beneden zijn gekomen, hoe kwamen die op het Volksplein? Wat deden die op het Volksplein? Nou, het was zo. Het Volksplein dat werd gewoon ingenomen door de Amerikaanse overheid en die maakte daar een motorpool van. Dan werden dus allerlei soorten opleggers, kwamen daar te staan. En dan of het 11 uur of 1 uur was, maar dat maakte voor die gasten niks uit. Die klopten gewoon op het venster, op het raam. En dan riepen we, ma, we're gonna have
midnight supper. En dan kwamen ze uit met wit brood. Ja, dat was het einde. Bij luchtalarm was het ons te doen om zo snel mogelijk hier op de plek te komen waar men van bouwverenigingskant al banken had gemaakt, een wc had aangelegd, zodat we hier veilig konden schuilen zo'n 10 meter, 12 meter onder de grond. 'S Avonds laat was dat, op Oudejaarsdag, dat we dus naar beneden moesten. En wij een aantal Amerikanen die we bij ons in huis hadden, gewoon op visite hadden, die zijn met ons naar beneden gegaan. En onder andere zo'n Harry Sander heeft hier dus toen zijn naam ingekrast in de mergel. Net zoals wij als kinderen dat ook in die periode gedaan hadden. Dit is dus nu het herdenkingsplein. Wat een rust, hè? Ja. Jij kunt eigenlijk een van hun snuits, hè? Nou, hij woont thans via mij de dodenherdenking. Oh, daarom heet dat plein natuurlijk zo. Maar jij lui vergeet de goudwijn. Wie lang is de oorlog nu ook alweer geleden? Ja, het is nu 74 jaar geleden dat we bevrijd zijn. Ja, dat bedoel ik. Maar de zus zijn nergens. Een herdenkingsmonument, hè? En nu wordt het gehoord. Zuster heeft hij die herinneringsplaket, hij op de grond. Heerlijke. En hij loopt ik zomaar zonder bezij overheen. Ja, maar goed, die zijn van brons, dus dat slet niet. Hè? En dat houdt wel de herinnering levendig. Ach, Twijn. Wat zegt ze dat schoon. Oké, we staan hier in het Schuilkeldermuseum, het gedeelte van het Schuilkeldermuseum dat over de Tweede Wereldoorlog gaat. Dat Schuilkeldermuseum zit heel bewust in de kazematten van Maastricht, de oude vestinggangen van Maastricht, omdat die kazematten, ja, als het ware ook een schuilkeldergeschiedenis hebben. 2 periodes, Koude Oorlog en Tweede Wereldoorlog. We hebben het vandaag vooral over de Tweede Wereldoorlog, een periode waarin die schuilkelders ook echt gebruikt zijn. Maastricht is verschillende keren gebombardeerd en bij verschillende gelegenheden zijn de mensen dus bij luchtalarm de schuilkelders ingemoeten. En eigenlijk de kazematten aan dit deel van de stad, de westkant van de stad, dat was eigenlijk de grootste schuilkelder van Maastricht. Want aan het einde van de oorlog was hier voor ongeveer 20.000 mensen plaats bij luchtalarm. Nou, we hebben deze plek gekozen voor dat museum omdat deze plek ook kort in de buurt ligt van de plaats waar in 1941 een zware bom gevallen is. En we hebben het geluk gehad dat Paul Tiemann ons heeft geholpen bij het inrichten van deze tentoonstelling. Want die heeft hier als het ware een bank gemaakt zoals die in de kazematten in de Tweede Wereldoorlog zaten. Alleen op deze bank zitten geen mensen, maar daar zitten vitrines op. En in die vitrines laten wij heel in het kort de geschiedenis van de oorlog zien, de inval in Maastricht en de bevrijding, maar daartussendoor ook heel veel informatie over schuilen, luchtbescherming en dergelijke. En dit is dus, als je iets wil weten over schuilen in Maastricht in de Tweede Wereldoorlog, is dit de plek waar je moet zijn. Deze sirene hebben wij in de eind jaren 80 gekregen van de BB en Margraten, toen ze alle sirenes in Maastricht aan het vervangen waren door van die mooie elektronische dingen. En het aardige van deze sirene is dat hierop staat 1939, dus we weten zeker dat hij in de Tweede Wereldoorlog in gebruik is geweest. Hij is ook in gebruik geweest tot ver in de jaren 1980, dus hij overbrugt in ons Schuilkeldermuseum als het ware de 2 periodes. Hij is uit de Tweede Wereldoorlog en tot ver in de Koude Oorlog nog in gebruik geweest. Herman Hartgerink is 88 jaar. Hij woonde tijdens de oorlog met zijn ouders en zussen op het minister Goeman Borgesius-plantsoen in het Blauwdorp in Maastricht. Op 27 november 1941 werd deze wijk per ongeluk getroffen door een zware Britse bom, waarbij 27 doden en 120 gewonden waren te betreuren. Hij vertelt hoe hij en zijn ouders aan dit bombardement ontsnapten door de kazematten in te vluchten. We staan dus nu op het minister Goeman Borgesius-plantsoen, waar ik op nummer 19 geboren en getogen ben. Ik woonde daar samen met mijn ouders uiteraard en ik had een oudere zuster, 9 jaar ouder, en een jongere zuster, 2 jaar jonger.
Mijn moeder die zei dan, jongens, we hebben niks anders, maar ga maar onder de tafel zitten, daar is het veilig. Hè? Dus wij waren maar al te blij toen de oorlog een beetje al een aantal maanden begonnen was, tot toen de kazemat hier gevonden werd. We staan dus nu op het tweede gedeelte van de trap naar beneden, naar de kazemat in. En dan was altijd haasje-repje om met weinig of met heel veel personen tegelijk naar beneden te komen. Ja, de dag van 27 november 1941, die kan ik me dus nog heel goed herinneren. Ik herinner me dat het een heldere, koele nacht was en dat we luchtalarm hadden gekregen voor overvliegende formaties bommenwerpers richting Duitsland. In die tijd vonden we dat fijn, tot die grote formaties bommenwerpers richting Duitsland vlogen. Maar vandaag de dag denk ik dat we er een beetje anders over denken. In ieder geval, op een gegeven ogenblik, dan zijn die formaties die zijn voorbij. En dan denkt mijn vader of hij naar het toilet moest, want de voorzieningen die waren hier niet erg denderend. Dat weet ik dus niet, maar hij is dus vanuit de kazemat alleen naar huis gegaan. En omdat hij wat lang wegbleef, omdat ik dus een jongen van 10 jaar was, ben ik mijn vader achterna gelopen, hier de trap op, heel voorzichtig. Want mijn moeder die keek naar mij en die zei, je gaat niet de trap op, je blijft binnen. Ja. Om een of andere reden ben ik toch naar boven gelopen. De trap die stond links en rechts vol met mannen. Die stonden te roken, al dan niet te roken. Hè. In ieder geval, de trap die stond vol. En ik was ter hoogte van het plateau daar, toen ik hoe zal ik dat zeggen, een brullend geluid hoorde. En ja, iedereen was natuurlijk op slag stil, stond te luisteren. Dat brullend geluid, dat stopte ook. Toen was het muisstil, want de mensen die zeiden ook niks. En om meteen daarna een klap, een slag, hij zit nu nog in mijn oren, maar ik kan het niet duidelijker zeggen. Het was een enorme dreun, was dat. Gevolgd door de luchtdruk. Iedereen die hier op de trap stond en daarboven, die wilde natuurlijk de kelder in, want er was iets gebeurd, een bom gevallen of weet ik wat. Maar iedereen struikelde over zijn eigen benen en als gevolg van de luchtdruk vielen wij hier, gelukkig, tot ik min of meer van bovenaf ben gevallen, ben ik hier bovenop de hoop mensen die hier beneden lagen terechtgekomen. Ja, ik kroop uit die mensenmassa die hier beneden voor die trap lag. En ik wilde dus zo vlug mogelijk naar mijn moeder, die mij al stond op te wachten in de kazemat. Ja, het moment van die bommenslag is natuurlijk mijn moeder ook niet ontgaan. En als ze bezorgd was voor mij, dan was ze zeer zeker ook bezorgd voor mijn vader. Die nog altijd ergens bovengronds was. Dus het eerste wat mijn moeder deed, was mij dus omarmen, maar tegelijk vroeg, waar is pap, waar is pap, waar is pap? Ja, ik wist dat natuurlijk ook niet.
Op een gegeven ogenblik komt mijn vader dus de kelder binnenlopen. En die man die was lijkbleek, dat zal duidelijk zijn. Maar hij was ook sneeuwwit van kalk en puin en stofresten. Want mijn vader was min of meer in huis opgesloten gezeten. Ik herinner me het moment dat mijn vader de kelder komt. Ja, daar word ik emotioneel van. Ik zie dat voor me, dat die twee, en wij ook, dat zich die in de armen vallen dan, en blij elkaar weer te zien. Hè. Dat het, ja, voor mij dus nu en toen een heel emotioneel moment geweest. Nou, ere wie ere toekomt. Mijn vader dus, die heeft deze schotel gemaakt. Ik ben er bijzonder trots op. Hij heeft met de hand een vlakke plaat, met hamerslagen in dit model geslagen. Hij wilde die schotel niet per se maken, omdat het is ter ere van de gevallenen, van de slachtoffers. Hij wilde die slachtoffers, die verdienden dat volgens hem. En mijn vader die heet Jan Hartgerink. Hij was destijds werkzaam bij de ENSI. En van oorsprong was hij smid. Met de gouverneur van Limburg, Theo Bovens, gingen we naar de plek waar de Amerikanen als eerste de grens overkwamen, namelijk in Mesch, gemeente IJsde-Margraten, om Maastricht en de rest van Limburg te bevrijden. Ja, het gekke is dat jonge generaties vaak denken dat de samenleving waar we nu in leven, dat zo vanzelf en ook vanzelfsprekend is. Omdat we al 75 jaar geen oorlog kennen in deze gebieden, ken je oorlog alleen maar uit de verhalen van eventueel mensen die nog daar leven, de ooggetuigen. Dat zijn overigens anno 2019, dat zijn er steeds minder. En de jongeren van nu, die moeten de verhalen al hebben van de opa of oma, of misschien wel van de overgrootvader of overgrootoma. En dus het besef van vrijheid in de zin van het is iets anders dan een oorlogssituatie of een dictatoriaal regime, dat hebben de meeste jongeren niet meegemaakt. En dus dat moet je blijven vertellen en uitleggen. Ja, het leuke van de bevrijdingsactiviteiten in Limburg is, vind ik, dat het een heel groot scala aan activiteiten is. Van hier in Mesch tot in Molenhoek en van Vaals tot in Weert. En dat het voor het grootste gedeelte activiteiten zijn die niet door overheden zijn georganiseerd, maar die door de burgers zelf zijn opgepakt, burgerinitiatieven. En dat zijn er heel veel. We gaan vanaf september veel over 75 jaar bevrijding gaan we horen, gaan we zien, gaan we meemaken. Ik heb van tevoren gezegd, laat het niet een bobofeestje zijn van overheden, van mensen die plechtig alleen maar kransen leggen bij monumenten. Overal 2 minuten stil zijn enzovoort. Dat moeten we ook doen. Dat zijn rituelen die we moeten vasthouden. Die hebben ook een eigen waarde. Maar daarnaast gaat het ook om de inhoud van even stilstaan bij het feit dat we vrij zijn. Wat betekent dat? Stilstaan bij het feit dat dat belangrijk is. En ook stilstaan dat het kwetsbaar is, dat je daarvoor moet gaan. En ook je realiseren dat elders in de wereld, en misschien zelfs ook wel in onze samenleving, heel veel mensen niet zo vrij zijn.
Margaten is natuurlijk als kerkhof waar meer dan 10.000 Amerikanen of begraven liggen of hun namen zijn geregistreerd, is natuurlijk ja, ik zou zeggen, zelf al een teken van de waarde van vrijheid die je daar kunt voelen, omdat daar mensen gestorven zijn voor onze vrijheid. Ik ben zelf beschermheer van de Vereniging van Adoptanten. Ik heb ook 2 graven zelf geadopteerd. En dat feit alleen al dat hier in deze streek zoveel mensen verbonden zijn met dat kerkhof en op die manier de verhalen van de mensen die er liggen kennen en de families kennen en de achtergronden kennen, ja, dat maakt het wel makkelijker, zou ik bijna zeggen, om het verhaal van de oorlog over te brengen op nieuwe generaties. Hullige, daar ga ik alweer haast. De breekt zich ook in de nek over die kindercupjes, zeg. Niks kindercupjes. Als ze goed geloerd had ze die struikelsteen had ze wel gezien. Zeg, ik zit niet te gaan, zit niet met mijn kop naar onder en naar dubbeltjes te zoeken. Ja, maar in godsnaam. Zo'n steen voor een bepaald huis, dat geeft aan dat hij lui hebben gewoond die in de oorlog vermaard zijn. Zoals Joden, zigeuners of lui uit verzet. Echt waar? Ja. We steden nog een naam op. Drilsma. Dat zien de oma en opa van Appie. En hij zien die lui uit een huis gehaald. Dat kan zich nu bekend niet voorstellen, hè? Schoon, zo'n steen. Heel schoon. Het ziet eigenlijk alles, hè? Dat is waar. Mijn vader zaliger, die was zogenaamd blokhoofd, zoals dat heet. Eigenlijk als 16, 17-jarige. We kwamen uit de verkennerij, die overigens toen verboden was. Ook dat zijn verhalen die je kunt vertellen. En was dan mede verantwoordelijk voor dat mensen tijdelijk in de schuilkelder kwamen als er luchtalarm was. Dat kun je, ja, dat is een mooi verhaal, maar je kunt je niet voorstellen als je niet weet hoe een schuilkelder is en hoe je daar moest komen en hoe dat allemaal ging. Goed, we zijn hier op de Elisabeth Stroevenlaan en we hebben al heel wat van schuilkelders gehoord. Maar wat we hier nu gaan zien is iets heel bijzonders. In dit huis hier kunnen we namelijk, net zoals dat in de Tweede Wereldoorlog op heel veel plaatsen was, door het huis, door de kelder van het huis, naar de kazematten waar de mensen dan gingen schuilen. En dat is een unieke situatie in Maastricht. Het is de enige plek waar dat nog bestaat. Hey, goedemiddag Peter. Hey, dag Jos. Mag ik van naar binnen? Ja, mag ik bij dich komen kijken? Ja. Zelf ben ik opgegroeid in de Jozef Holmanstraat, dus dat is Annelaan en omgeving, Lambertuskerk. Dus wij zagen op het Orgensplein al in de grond de schuilkelder. Ik heb zelfs nog een keer gezien dat die open was voor een of andere inspectie. Wij gingen in de kazematten kijken en daar waren natuurlijk ook de schuilkelders te zien. Dus ja, ik ken ze van binnen en buiten, zou ik bijna zeggen. Ja. Zo, kijk Jos. Er zijn wel vaker mensen die bij ons op bezoek komen en dan willen ze natuurlijk mijn schuilkelder zien. Ja. En een van de verhalen die ik dan kan vertellen, dat is het verhaal van onze buurvrouw die tijdens de oorlog ook in deze kelder geschuild heeft. En ze vertelde dat ze hier in deze kruidkamer in het kraambed lag. En naast haar nog een andere mevrouw hier uit de straat, die was ook bevallen. En dat ze dus hier op deze plek hebben gelegen. Ja, met z'n tweeën. In een bedje, in de kazematten. Ja, nou, met z'n tweeën. Oké, nou dan gaan we nu op weg naar die andere locatie. Ja, dan gaan we eens kijken hoe het hier verder uitziet. Zo Jos, kijk. Hier is de gedenksteen die geplaatst is bij de opening van de schuilkelders. Ja. En weet je nog dat hier dat kruisbeeld... Ja, dat hebben wij nu in het museum staan. Ja, precies. Ja. 28 februari 1943. Ja. Plechtig geopend en ingezegend. Ja. En gesteld onder bescherming van onze lieve vrouw Sterre der Zee. En dit was dan de uitgang. Ja. Die komt nu uit op de Willem Vliegenstraat. Ja. Maar hoe heette die ook alweer vroeger? Vroeger was dat de Servatiusweg, maar hij is nu helemaal dichtgegooid. Hè? Ja, Na de oorlog zijn al die ingangen dichtgegooid. Ja. Dus je kunt daar nu niet meer naar buiten. Hè? Nee, oké.
Zeg Jos, en hoe is dit nou eigenlijk allemaal ontstaan zo onder mijn huis? Ja, die gangen van de kazematten, dat moet je je voorstellen, die zijn in de Tweede Wereldoorlog eigenlijk herontdekt om ze als schuilkelder te gebruiken. Maar daarvoor waren het gangen die in het kader van de vesting Maastricht zijn aangelegd voor de ondergrondse verdediging in het zogenaamde hoge front van de vesting. Ja. In dat hoge front kon een vijand onder de grond proberen met buskruitladingen vestingwerken op te blazen. En deze gangen, dit gangenstelsel van meer dan 10 kilometer lang, is aangelegd om onderaardse aanvallen op te vangen en tegen te gaan. Ja. Dus dat is een heel vernuftig systeem dat in de 18e eeuw, zo 1770, 1780, is gebouwd in het kader van de vesting Maastricht. En die vesting is in 1867 opgeheven. Toen waren die gangen allemaal niet meer nodig. En toen heeft men hierboven een nieuwe woonwijk gaan bouwen en zijn die gangen eigenlijk diep onder de grond verdwenen en in vergetelheid geraakt. En pas in de Tweede Wereldoorlog weer herontdekt om ze als schuilkelder te gaan gebruiken. Ja. Daar konden meer dan 20.000 mensen bij luchtalarm een veilige plek vinden. Ja, ik ben hier met Truus Paulussen Nelissen op een hele speciale plek waar op 18 augustus 1944 eigenlijk iets heel verschrikkelijks is gebeurd. En Truus heeft dat van nabij meegemaakt omdat ze hier in de buurt aan de overkant woonde in het zogenaamde Krijendorp. Ik woonde daar aan de overkant in het dorpje en dat was een dorpje van 3 straten en daar woonden allemaal familie bij elkaar, zoals ooms en tantes van mij en oma en opa. En wij woonden daar ik woonde daar met mijn ouders en mijn zusje en mijn 2 broers. Die waren verplicht te werk gesteld in Duitsland om te werken in de staalfabriek. Die spoorbrug in Maastricht die was belangrijk voor de Duitsers. We zitten dan inmiddels in de fase waarin de geallieerden aan het oprukken zijn. De Duitsers wilden graag hun oorlogsmaterieel zoveel mogelijk naar Duitsland afvoeren. En die spoorbrug was daar een hele belangrijke schakel in. En de Amerikanen hebben op 18 augustus 1944 die spoorbrug willen bombarderen. Alleen, ja, die spoorbrug is natuurlijk een heel klein en heel smal doel. En het merendeel van de bommen heeft die spoorbrug niet geraakt en is op de beide oevers en in de Maas terechtgekomen. En heeft vooral op die beide oevers enorme verwoestingen aangericht. Daar op de plaats waar nu dat blok ligt van de papierfabriek, daar lag het zogenaamde Kraaiendorp. Dat Kraaiendorp is vrijwel volledig verwoest en is daarna ook nooit meer opgebouwd. En ook op de oostelijke Maasoever, het Rooddorp, het Roeddorp, daar zijn bommen gevallen en daar zijn ook grote vernielingen aangericht en slachtoffers gevallen. Uiteindelijk 95 doden, 65 gewonden en honderden huizen vernield, waarvan een deel dus inderdaad onherstelbaar vernield. Mijn jongste broer was 18 en mijn oudste broer 24. Wij waren dus in die tijd, 18 augustus, waren wij thuis. Ik met mijn zusje en mijn moeder. Want mijn vader die was naar de Maas om te vissen hier aan de overkant. En toen de luchtalarm ging. Nou, mijn moeder die had altijd een koffertje in de gang staan. Waar ze dus de belangrijkste papieren had in zitten. Of andere spulletjes. En die nam ze dan altijd mee naar de schuilkelder. Wij waren onderweg naar de schuilkelder. Dat was dus een schuilkelder die was in het midden van het dorp gegraven. Dat was een soort tunnel. Ja, het stelde eigenlijk niks voor, maar wij voelden ons daar veilig. Nou, we waren net in die kelder toen het geweld losbarstte. We hoorden het akelige fluiten van bommen die naast ons neervielen. En ja, de mensen begonnen te schreeuwen, de kinderen huilden. Het licht viel uit, dus we zaten in het donker. En we werden bij elke bominslag werden we omhoog getild en door elkaar geschud. En dat was dus vreselijk. Op een gegeven moment, wij dachten dat het uren had geduurd, maar het was natuurlijk maar korte tijd. Toen werd het stil, heel akelig stil. En dan ging het luchtalarm veilig. En toen zijn we naar buiten gegaan. En op de keldertrap kwamen we buiten en daar lagen al de eerste mensen die het niet gehaald hadden. Daar zijn we dus gewoon overheen gestapt en naar ons huis wilden gaan. We kwamen thuis en
daar was ook niks meer van over. Mijn moeder die wilde nog wat gaan zoeken in de puin, maar daar was geen begon aan. En toen zijn we dus weer teruggegaan en toen werd er geroepen dat we naar de papierfabriek. En die lag hierover, vlak naast het dorp, aan de overkant. En daar zijn we toen naartoe gegaan en daar werden we opgevangen. Maar daar was het één grote chaos in die hal, want daar waren alle mensen aan het zoeken naar familie, naar kinderen, naar mannen, vrouwen. Mijn vader die had ons gelukkig gauw gevonden. Dus toen waren we weer bij elkaar. En toen werden we overgebracht naar de Borstraat. Dat was een klooster van de zusters van het arme kindje Jezus. En daar hebben we toen een klaslokaal aangeboden gekregen. En dat was een klaslokaal, dat konden dus met 4 gezinnen. Was afgescheiden met gordijnen en met schermen. En daar moesten we dus met 4 gezinnen in verblijven. Er was 1 wastafel waar we ons allemaal aan moesten verzorgen en wassen. Na 6 maanden hebben we toen een woning gekregen in Loidorp. Nou Truus, we zijn hier in het Rood Dorp aangekomen. De andere wijk die op 18 augustus 1944 zwaar getroffen is geweest bij het monument. Dat herinnert aan het bombardement. Ja, wij zaten dus eerst in die school, hebben we dus een paar maanden gezeten. En toen kregen wij een woning aangeboden in het Blauwe Dorp. En dat was gelukkig kort bij de kasematten. En omdat wij zo bang waren dat het weer zou gebeuren, gingen we elke avond in de kasematten slapen. Dat hebben we dus heel lang gedaan totdat de bevrijding kwam. En toen hebben we dus met de Amerikaanse soldaten nog goed contact gehad. Want mijn moeder die deed de was voor de Amerikaanse soldaten. En als ze die dan kwamen ophalen, dan kregen we daar weer te eten voor. En dat was natuurlijk ook wel fijn. Ja. Nou, en in die tussentijd was mijn oudste broer uit Duitsland teruggekomen. Want die was zo ziek dat hij niet meer in de staalfabrieken kon werken. En mijn jongste broer die zou dus ook nog terugkomen, maar die wist natuurlijk niet waar wij gebleven waren. Want die had dat niet natuurlijk meegekregen. Ja. En toen is mijn moeder elke dag naar het station gegaan. Daar kwamen dan die jongens allemaal terug. En daar heeft ze dan eindelijk tussenuit gehaald. En hij was helemaal verwaarloosd en vermagerd. En hij is toen weer terug thuis gekomen. Dus toen waren we weer met ons gezinnetje bij elkaar. Ja. Er werden ook feesten gevierd, bevrijdingsfeesten. Maar mijn ouders hadden daar natuurlijk niet zoveel behoefte aan, omdat we te veel meegemaakt hadden. Ja. Hè. Dus toen het vermoeden dat de Amerikanen zich een beetje schuldig voelden, omdat zij de oorzaak waren van onze ellende. Ja, ja. Maar mijn ouders hebben daar natuurlijk nooit blijk van gegeven dat ze dat... Die jongens konden daar ook niks aan doen. Hè? Het waren allemaal ook jonge jongens die ver van huis waren en die hadden wel graag wat gezelligheid 's avonds. Ja. Maar die wisten wel wat er met jullie gebeurd was? Ja, dat wisten ze natuurlijk wel. Ja. Ja. Broer, dit noem ik nu een monument. Voor wat ben ik nog nooit iedereen geweest? Ja, ik was altijd doorrijden en tot zie je nu. Ik was gaan winkelen in Aken. Oh, die witte kruisjes allemaal. Prachtig. Ja, er liggen meer dan 8000 Amerikaanse soldaten begraven. Zoveel? Ja. Wat geloof trouwens niet, hè? Ja, en zo werden op ieder kruisje staat een naam. En ook nog altijd zoveel lui die voor een graaf zorgen. Ja, maar dat hebben die jongens ook verdiend. Zeker. Prachtig, wat een kerkhof. En weer ze toch goed stil van. Er liggen zeker orgels bij die Maastricht bevrijd hebben. Wat ben ik toch zo blij, Twijn, dat ik eens heen ben geweest. Ja, want dat is veel belangrijker als een nieuw kletje uit Aken. Het gaat niet alleen over het verleden, het gaat ook over vrijheid nu en vrijheid in de toekomst. En we zitten op een kantelpunt. Nu zijn er nog ooggetuigen.
Die zijn er misschien over 25 jaar niet. En toch blijven we het waardevol vinden dat we ook de komende jaren, dus ook in 2020, 21, 22, 2040, dat er dan ook wordt stilgestaan bij de waarde van vrijheid. En laten we hopen dat de vieringen die we nu gaan doen, de feesten die we nu gaan vieren, ons inspireren om daarmee door te gaan. Wat is nu belangrijk aan vrijheid, aan de bevrijding? En dan vind ik toch wel een van de dingen die dan ook vandaag de dag, dat is de vrijheid van meningsuiting. Hè? Dat je niet geconfronteerd wordt zoals in de oorlog gebeurde met bekendmakingen aangeplakt en je moet dit en je moet zus en je moet zo. Al die dingen. Vrijheid van meningsuiting, een heel goed. Vrijheid uiteraard, het heet hier Vrijheidspark, heel belangrijk. Wilt u meer weten over deze aflevering? Kijk dan op www.goldforijn.nl of stuur een e-mail naar info@goldforijn.nl.